We staan aan de vooravond van een nieuwe consolegeneratie. Op 5 juni verschijnt na vele jaren wachten namelijk eindelijk de Nintendo Switch 2. Uiteraard brengt de nieuwe console launch ook nieuwe games met zich mee, dus vandaar deze Inside Monthly Nintendo Switch 2 Edition. Een van de games die voorbij sjeest is Mario Kart World. Ook verkennen we alle ins en outs van een nieuwe console met Nintendo Switch 2 Welcome Tour, een Bravely Default remaster en daarnaast komen er ook voldoende third-party games naar het systeem. Je kijkt naar een speciale editie van Inside Monthly, het meest complete releaseoverzicht van de grootste games waarin je meer ontdekt dan het genre en de release datum. Mario Kart World, Nintendo Switch 2 Welcome Tour, Bravely Default HD en diverse third-party games en meer zie je allemaal in deze aflevering van Inside Monthly. Mario Kart World is een van de volledig nieuwe games voor Nintendo Switch 2. De game werd ontwikkeld door Nintendo EPD en is het volgende hoofdstuk in de geliefde Mario Kart-serie. Men wacht al jaren op een vervolg op Mario Kart 8. Het werd uitgebracht als een Wii U-game in 2014 en in een deluxe vorm naar de Nintendo Switch werd gebracht in 2017. Ze hebben echt de tijd genomen voor dit nieuwe deel en het lijkt daarmee niet alleen een nieuw deel te zijn geworden, maar een evolutie voor de reeks zoals we deze kennen. En zo omschrijft het team het overigens ook. Echt een nieuwe stap voor de franchise. De ontwikkeling van de game begon op Nintendo Switch, maar daar kwamen ze er eigenlijk achter dat om hun visie te verwezenlijken, dat er te veel concessies gemaakt moesten worden. Het ging om bijvoorbeeld het verminderen van details, het verlagen van de resolutie en zelfs de framerate verlagen is een onderwerp van discussie geweest. Uiteindelijk hebben ze geen concessies gemaakt. Met de Expansion Pass voor Mario Kart 8 Deluxe kochten ze extra overbruggingstijd. Dit gaf tijd om het project te ontwikkelen voor Nintendo Switch 2. Uiteraard biedt Mario Kart World de klassieke kartrace acties zoals we die al kennen. Net als in eerdere Mario Kart games race je als personages uit de Mario-reeks in één van de vele selecteerbare karts, die deze keer ook aan te passen zijn. De game bevat meer dan 40 speelbare personages. Uiteraard zijn dat de bekende koppies zoals Mario, Luigi, Peach, Toad, Donkey Kong, die er net even anders uitziet overigens, en meer. Nieuwe toevoegingen zijn onder andere de Moo Moo Cow, die het internet haast brak bij de initiële aankondiging. Maar ook onder andere Goomba, Nabbit en Hammer Bro. Het zijn er eigenlijk te veel om op te noemen. En de meeste hebben ook nog eens allemaal alternatieve outfits die je kunt vrijspelen door tussen races door snacks te eten. Tijdens de Mario Kart World Direct zagen we hier al een voorbeeld van in de vorm van Yoshi's Diner. De game biedt ondersteuning voor maximaal 24 spelers, de helft meer dan in eerdere games. Hierom zijn ook de racetracks breder opgezet. World is gebaseerd op een open world spelconcept met onder andere free roaming en off-road segmenten. Daarnaast introduceert de game ook bootraces, railgrinding en walljumps. Een goed potje Mario Kart is natuurlijk niet compleet zonder de iconische power-ups. Veel keren er terug, maar er zijn ook voldoende nieuwe om te ontdekken. Terugkerende power-ups zijn onder andere de banana peel die je tegenstanders kan laten slippen, de green shell en red shell die je kunt afvuren om je tegenstanders hard te raken, en de gevreesde blue shell die altijd zorgt voor chaos door de persoon die als eerste rijdt keihard te raken. Ook de mushroom voor snelheid en de lightning die je tegenstanders verkleint zijn weer van de partij. Maar Nintendo heeft niet stilgezeten en heeft ook enkele nieuwe power-ups toegevoegd. Zo is er bijvoorbeeld de Ice Flower die wel al te vinden was in het mobiele Mario Kart Tour, maar nog niet in de andere games. Met deze bloem kun je logischerwijs je tegenstanders tijdelijk bevriezen. De Mega Mushroom of Super Poddo, zoals ik deze altijd noemde, is voor het eerst sinds de Wii-versie terug. Waar gewone mushrooms helpen bij snelheid, transformeert deze jou in een supergrote versie van jezelf. Deze maakt je in staat om tegenstanders letterlijk te overrompelen om een voorsprong te krijgen tijdens de race. Deze nieuwe power-ups samen met de vertrouwde items zullen de dynamiek van de game volledig opschudden en daarmee zorgen voor verrassende wendingen tot aan de laatste bochten van een race. Mario Kart World is groter en ambitieuzer dan ooit. De circuits zijn breder gemaakt omdat races nu met maximaal 24 spelers plaatsvinden en de wereld van World die is open. Dit betekent dat je buiten races om praktisch overal naartoe kunt rijden om de wereld van Mario Kart World te ontdekken. Ook is er nu de optie om races aaneengesloten te maken, waardoor je tijdens een race naar de volgende locatie racet. Mario Kart World is meer dan het nieuwste deel in de reeks en belooft een heuse revolutie van de franchise. En een absolute must-have voor elke Nintendo Switch 2 bezitter. Wat zeg je ervan? Haal jij Mario Kart World in huis, samen met de Nintendo Switch 2?
Nintendo Switch 2 Welcome Tour is een digitale game die dient als een interactieve gids voor de nieuwe Nintendo Switch 2. In deze game wandel je als een miniatuurfiguurtje door de gigantische hardware van de console. Onderweg ontdek je de verschillende features van de Nintendo Switch 2 door middel van minigames en demonstraties. De game biedt een reeks minigames die de nieuwe functies van de Switch 2 demonstreren. Zo leer je hoe de nieuwe magnetische bevestiging werkt door te spelen met de Joy-Con 2 controllers. Maak je kennis met de mouse controls in een minigolf game waarbij je de nieuwe muisfunctie van de Joy-Con 2 gebruikt om nauwkeurig te richten en te slaan. Leer je natuurlijk over de verbeterde haptische feedback door te voelen hoe de Joy-Con 2 reageert op verschillende acties in combinatie met HD Rumble. Wordt in een heuse framerate quiz jouw vermogen getest om het verschil tussen de verschillende framerates te herkennen. En dan is er ook nog 4K Super Mario Bros. Deze nieuwe hardware ondersteunt 4K resoluties en dat zal je weten ook. Als je het klassieke World 1-1 level in 4K resolutie speelt om de grafische pracht van de Nintendo Switch 2 met eigen ogen te zien. Elke voltooide minigame levert stempels op waarmee je weer toegang krijgt tot meer demo's en meer informatie over de console. Nintendo Switch 2 Welcome Tour wordt verkocht voor $9,99, maar had in mijn opinie gewoon gratis moeten zijn. Zeker als ik bijvoorbeeld kijk naar Astro's Playroom voor de PlayStation 5, dat gratis pre-installed op elke console staat. Maar goed, ben jij wel bereid een tientje te betalen voor Nintendo Switch 2 Welcome Tour? De nieuwe Nintendo Switch heeft een hoop meer horsepower dan de vorige generatie en dat merken we ook meteen met de lancering van een hele hoop third-party games die reeds al op een ander platform beschikbaar zijn. Zo komt bijvoorbeeld de futuristische action-RPG Cyberpunk 2077 naar de Nintendo Switch in de vorm van de Ultimate Edition. Dit is de base game tezamen met de uitbreiding Phantom Liberty. Met de release van Final Fantasy VII Remake Integrate komt er eindelijk weer een moderne Final Fantasy game naar de Nintendo console. Meer van Square Enix op de nieuwe console ontdekken we in de vorm van Bravely Default Flying Fairy HD Remaster. Dit is een HD remaster van de 3DS-game. De turn-based RPG klassieker is voorzien van meer diepte met de introductie van het Brave and Default System en meer dan 20 verschillende rollen om personages mee aan te passen. Daarnaast zijn er ook verbeteringen gemaakt aan het gebruiksgemak en zijn er 2 nieuwe minigames toegevoegd die gebruik maken van de dubbele muisbesturing van de Nintendo Switch 2. Street Fighter 6 is het laatste deel in de nog altijd populaire fighting franchise van Capcom en komt dus ook naar Nintendo Switch 2. Uiteraard speel je met de legendarische fighters zoals Ryu, Chun-Li, Luke, Jamie, Kimberly en meer. Maar ook bevat de Switch 2 versie modi die andere consoles niet hadden. Denk hierbij aan Local Wireless, One-on-One en Avatar Matches. Ook zijn er gloednieuwe groepsgame modi die gebruik maken van de Nintendo Switch 2 Joy-Con controllers zoals Gyro Battle en Calorie Contest, waarbij de speler die de meeste calorieën verbrandt wint. Er zijn nog veel meer third-party games, want ook 4X strategy game Civilization 7 komt naar de console. Er is helaas geen nieuwe F-Zero, maar hopelijk kun je uit de voeten met het snelle Fast Fusion. Mocht je Hogwarts Legacy hebben gemist, dan kun je de Wizarding World nu gaan verkennen. En zo zijn er nog veel meer games voor de Nintendo Switch 2 om te ontdekken. Gamers, feitelijk Switch-eigenaren, smeken er al jaren om. GameCube games. Nou, er is goed nieuws en slecht nieuws. We beginnen met het slechte nieuws, want de GameCube games functioneren alleen op de Nintendo Switch 2. Waarom Nintendo GameCube-emulatie niet voor elkaar krijgt op de Switch 1? Geen idee eigenlijk. Ik bedoel, we hebben immers een release van Super Mario Sunshine gehad op de Nintendo Switch en dat moet ook emulatie zijn geweest. Anyway, als je hier al jaren op zat te wachten als Switch-eigenaar, word je dus eigenlijk gedwongen om een Nintendo Switch 2 te halen. De dienst wordt helaas mager gelanceerd met slechts 3 games, namelijk klassieker The Legend of Zelda The Wind Waker, fighting game Soul Calibur 2 met een gastoptreden van Link en de snoeiharde futuristische racing game F-Zero GX. In de nabije toekomst komen hier in ieder geval nog bij Super Mario Sunshine, Fire Emblem Path of Radiance, Luigi's Mansion, Pokémon XD Kill of Darkness, Pokémon Colosseum, Chibi Robo en Super Mario Strikers. Kondigde Nintendo onlangs aan dat er een hele rits Nintendo Switch games worden voorzien van gratis updates. Dit zijn veelal de toevoeging van de Game Chat optie, verbeterde framerates en visuals en andere kleinere upgrades en het gaat hier om de volgende games. 51 Worldwide Games, ARMS, Big Brain Academy Brain vs. Brain, Captain Toad Treasure Tracker, Game Builder Garage, New Super Mario Bros. U Deluxe, Pokémon Scarlet and Violet, Super Mario 3D World plus Bowser's Fury, Super Mario Odyssey,
The Legend of Zelda Echoes of Wisdom, The Legend of Zelda Link's Awakening. En, over Zelda gesproken, Breath of the Wild en Tears of the Kingdom zijn allebei verkrijgbaar in de vorm van een Nintendo Switch 2 Edition. Dit zijn uiteraard geen nieuwe games, maar met verbeterde framerates en resoluties in combinatie met HDR zijn de resultaten versus de oude Switch zeker indrukwekkend te noemen. En zo trappen we de Nintendo Switch 2 generatie af. Er is genoeg te spelen zoals je ziet. Zelf had ik alleen gehoopt op meer echte, nieuwe Nintendo-titels. Wel ben ik erg benieuwd naar Mario Kart World. Maar ook weer niet zo benieuwd dat ik de console meteen moet hebben. Sterker nog, ik heb mijn Nintendo Switch 2 pre-order geannuleerd. Wil je weten waarom? Check dan de video in de omschrijving, de kaart of het eindscherm. En jij? Welke games haal jij voor de Nintendo Switch 2 in huis? Of speel jij iets heel anders deze maand? Laat het weten in de comments of op X met de hashtag InsideMonthly. 2 juni ben ik er weer met een reguliere aflevering van Inside Monthly. Tot die tijd veel gameplezier, abonneer op dit kanaal en klik ook even op dat belletje zodat je in de toekomst niks meer mist. En ook een duimpje omhoog of naar beneden, jij beslist. De video delen of reageren in de comments helpt mij en daarmee het kanaal echt enorm. Meer zien? Bekijk dan ook eens een van mijn andere video's. Ik zie je 2 juni.